Hallo allemaal, dit is Rick Stevens van Stevens Autoservice met vandaag even een bijzonder geval met een Opel Agila uit 2015 met nog maar heel weinig kilometertjes op de klok en met een 1 liter motor. En die heeft een walgelijk tikgeluid als je het stuur helemaal omgooit en dan ja, echt een mega walgelijk geluid in het stuur en het hele stuur gaat heen en weer. En wat blijkt nou, er zit een bout los van het stuurhuis. En dat mag natuurlijk nooit. Dus ik laat u het probleem even zien. Even kijken, hier hebben wij de bout. Ik zal even laten zien hoe je van onder dat hebt. Hier zeg maar de voorkant van de auto. En dan bij het linkerwiel, bij de aandrijfas, daarachter zit een boutje. En als u goed kijkt naar dat boutje, en ik heb hier een bandenlepel onder gezet, dan zie je dat hij speling heeft. Dan kun je hem echt een beetje omhoog en naar beneden doen. En de bout zelf. Even kijken, die zit zeg maar helemaal, ja, echt letterlijk gewoon los. En dat probeer ik ook nog even zichtbaar te maken. Ja, je ziet wel aan het ringetje. Dat ringetje gewoon, ja, die kan heen en weer bewegen. Dus dat is natuurlijk niet goed. En nu zie je ook de bout wel. Dus ja, als dat ding los zit, dan krijg je natuurlijk speling op het stuurhuis. En met dat er zulke grote krachten op komen met het insturen, dan heb je dus kans dat het ding omhoog gaat en dan weer terugklapt. En dan krijg je een behoorlijke felle tik in de auto. En ja, deze auto heeft een aantal probleempjes en het kan met elkaar natuurlijk een behoorlijke cocktail van ellende zijn. En de aandrijfas die gaat namelijk ook iets, die tikt ook als je hem van voor naar achteren beweegt. Er zit vrij veel speling op. Dit geluid, dat zit er dus ook nog in. En dat is puur dat hij zeg maar van deze kant naar die kant. En dan tikt hij hier in de hoes. En ik heb die hoes even losgehaald, omdat ik dat knakgeluid ook een keer meegemaakt heb met een T5. Zie je een andere filmpje, mocht u dat boeiend vinden. Er zat hier helemaal geen vet meer in de as. Maar aangezien deze de originele hoes nog had, ja, had ik dat niet gedacht dat het daarin zat. Maar ik denk, ik heb toch even gekeken, omdat ik aanvankelijk die bout ook nog niet gezien had, die los zat. En ja, dus de hoofdoorzaak is waarschijnlijk die bout die los zit. En hierboven in de veerschotel zit ook nog een beetje speling. Dus ja, als je dan 3 punten hebt waar een millimeter op zit, dan heb je een behoorlijke flipperkast, zeg maar. Ik zou zeggen, ik hoop dat u hier wat aan heeft gehad. Dus check die bouten even. Ja, er zit hier dus een bout aan de achterkant. Misschien nog wel even boeiend. Dat is hier een bout. Die zat overigens wel vast. Is net boven de uitlaatklem. Ik hoop dat u het kunt zien zo. Ja, dat is die dus. En dan hebben we hier nog eentje die klemt zeg maar eromheen. En daar wordt de buis van het kleine stuurhuisje wordt daarmee vastgeklemd. En dan heb je nog één ding wat ook nog kan lopen irriteren. Dat is namelijk het bruggetje van de stabilisatorstang. Die loopt echt gewoon vlak langs het stuurhuis heen. En als dat ding een beetje speling krijgt, ik hoop dat ik het in beeld kan brengen. Ik ben er bang voor dat het niet lukt, maar misschien dat het zo te zien is. Hier spieken, ja, hier kun je het wel zien, die bout. En dan die bout die nou in het licht is aan de onderkant. Er zit daar een, ja, het is toch te moeilijk zichtbaar. Misschien dat het zo zichtbaar is dat ik het u zo kan laten zien. Maar er zit in ieder geval hier dus een bruggetje. En dat, ja, zo is het zichtbaar. En er zit hier dit dingetje. Dat zit vlak bij het stuurhuis. Er zit nog geen millimeter of 3 tussen, zeg maar. Dus dat zou in de toekomst ook problemen kunnen geven als hier speling op dit rubber ontstaat. En wat ik ook al eens een keer meegemaakt heb, is bij een Corsa, dat is een beetje het soortgelijke auto, dat hier op de stuurstang zelf van boven naar beneden speling op zat. Dus dan kun je de stuurstang, zeg maar, kun je van boven naar beneden heen en weer doen. Dus er zit echt in het stuurhuis zelf zit die speling dan. En dan begint hij ontzettend te klapperen als je over een klinkerweg heen rijdt. En dat is ook door een andere garage konden ze dat evenals dit probleem niet vinden, zeg maar. Dus dat zou ook nog een ding kunnen zijn als u dit soort ellende met uw auto hebt, om dat even naar te kijken, zeg maar. Ik hoop dat u er een heeft gehad. Ik zou zeggen, be blessed maar weer en tot het volgende filmpje maar weer. Yo!